Welkom bij Kikker TV. De dansschool uit Oostburg moet verdwijnen uit de hoekzak. Onze reporters maken er een reportage over. 75 dans in een leeftijd van 8 tot 68 jaar verrassen het publiek met een flashmob Dance de War is Over. Dit is de laatste dansuitvoering onder de vlag van Stichting Welzijn West-Vlaanderen. Met deze flashmob vieren zij ook de doorstart met een nieuwe dansafdeling onder de naam Balletschool Anita Bekes. Maar ook zetten zij zich in voor geld in te zamelen in Syrië voor Save the Children. Waarom wordt er niet meer gebruik gemaakt van een dansvloer? In de hoekzak was een houten vloer en die splinterde heel erg en die was glad. Dus daar konden wij niet op dansen. En de locatie waar wij nu gaan dansen, daar ligt een vloer die niet splintert en die stroef en glad genoeg is waar we wel uit de voeten kunnen. Wat vindt u ervan om niet meer onder het paraplu te wijken van Stichting Welzijn? Ja, dat is natuurlijk heel jammer, want ik heb nu 18 jaar daar gewerkt en toch heel veel opgebouwd. Ook altijd fijn daar kunnen werken. Maar ja, het is niet anders. En je moet meegaan in de golven van het leven. En dat betekent voor ons dat wij particulier doorstarten. En wanneer begint de doorstart van de balletschool? Dat begint op 26 augustus. Dan zijn er op maandagavond, middagavond weer lessen. En op vrijdag. Dus wij starten na de schoolvakantie van de basisscholen. Hoe heb jij het ervaren op de dansschool? Nou, ik heb zelf altijd hier dan al gedanst vanaf dat ik 4 was en ik heb het eigenlijk altijd heel erg naar mijn zin gehad. Alles was altijd goed geregeld, al in de laatste jaren waren de leerlingenvoorstellingen niet meer. Dat is wel jammer, want dat was altijd iets waar iedereen altijd naartoe leefde. Dus ja, nu stopt het hier, maar we gaan gelukkig door op van Balletschool Anita Bekes, dus dat is wel heel goed en daar hebben we ons ook heel erg voor ingezet. En ik ben heel blij dat het doorgaat, want als het hier zou stoppen, dan is er hier niks meer. Dan moet je of naar Terneuzen of je moet naar België en dat zou gewoon hartstikke zonde zijn. Dus het is heel goed dat het doorgaat en ik ben heel blij. De Sint-Bavorschool in Oostburg heeft vorige week een dansje ingestudeerd. Deze week mochten ze hem in Middelburg gaan dansen voor de koning en de koningin. Een paar weken geleden hebben wij een filmpje gemaakt van de kinderen van Sint-Bavo die een dansje deden voor de koning spelen. Zij hebben hiermee gewonnen en mochten daarom vandaag in Middelburg een dansje voor de koning en de koningin doen. Wij mochten als reporters mee om tussen de professionele verslaggevers en filmers mee te gaan kijken. Wat vond jij er nou eigenlijk van? Ja, ik vond het hartstikke leuk dat we speciaal met al die andere omroepen en zo in dat persvak mochten staan. En ja, het is wel jammer dat wij zo'n klein cameraatje hadden, maar je kan er even goede beelden mee maken natuurlijk. En wat vond jij er zelf van? Ja, ik vond het ook heel leuk. Ik denk ook dat het heel leerzaam was en ook heel bijzonder om een keer te zien hoe dat in het echt gebeurt eigenlijk. En ja, de grote evenementen zeg maar. Ja, zeker. En wat vond je echt vet ervan? Gewoon echt leuk.
Ja, wat ik wel het leukste vond is dat het volgens mij, of ja, naar mijn idee heel erg professioneel was en zo. We hebben ook perskaartjes gekregen en zo. En ja, gewoon natuurlijk de koning en de koningin. Ja, het is wel heel vet dat je gewoon de koning en koningin van heel dichtbij ziet natuurlijk. Ja, zeker. Is iedereen er klaar voor? Oké, dan tellen we nu af. Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we klappen, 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 klappen op de beat. Net als de rest, van bewegen is gezond. Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in. En wat vind je eigenlijk van de kids die hun dansje mochten doen? Ja, die vinden het natuurlijk zelf ook hartstikke leuk om een dansje te doen. En ja, het is een heel grappig dansje natuurlijk. Maar ik zit nu wel met dat liedje in mijn kop de hele tijd, dus ja, wat vind jij ervan? Ja, ik vond het eigenlijk wel heel leuk. Ik denk dat het voor hun ook wel leuk is. En ook gewoon, ik vind het ook heel goed in elkaar gezet. Dat je met zoveel kinderen zo'n dansje zo goed kan laten zien, zeg maar. En over het algemeen waren ze ook, ja, ze waren niet vervelend of zo, ook niet in de bus en alles. Dus dat was eigenlijk wel heel mooi allemaal. Ja, daar heb ik niet veel van meegekregen, want ik lag half verkeerd in de bus. Dus. Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we klappen, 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 klappen op de beat. Net als de rest, van bewegen is gezond. Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in de lucht. Net als de rest, van bewegen is gezond. Nou, ik vond dit een hele leuke ervaring dat we dit mochten filmen, zo professioneel gedoe allemaal. En ja, we hopen natuurlijk dat we nog een keer een bezoekje mogen brengen aan de koning en koningin. En dat ze ons dan ook herkennen natuurlijk. Doe nu je vingers op je hoofd en beweeg van rechts naar links. Maak je schouders lekker los en geniet van deze groove. Is iedereen er klaar voor? Elke week hebben we een kickstelling. Deze week gingen we op pad met onze nieuwe reporter. Elke week hebben we een kikkerstelling. Deze week is de kikkerstelling: Oostburg is erg rolstoelvriendelijk. We vragen mensen om hun mening. Ja, het is wel rolstoelvriendelijk. Het kan wel rolstoelvriendelijker. En waarom vindt u dat? Omdat de helling waar de rolstoel af moet, is niet altijd even glad. Oké, en wat vindt u ervan? Ik vind het eigenlijk niet zo heel rolstoelvriendelijk, want er zijn heel veel hobbels en zo. Nou, ik kan me daar wel iets bij voorstellen. Als ik hier zo rondfiets, dan zie ik maar weinig stoepranden. Dus als je geen stoepranden zijn, dan kun je er ook heel makkelijk met een rolstoel opkomen, denk ik. Ja, dat klopt. En waar komt u vandaan? Ja, wij komen uit het hoge noorden. Wij komen uit Drachten. Drachten ligt in Friesland. Oké, en is het daar rolstoelvriendelijk? Nou, bepaald niet. Oké, en waarom niet? Nou, de gemeente die doet er niet zoveel aan. Alleen bij de bejaardencentra, daar laten ze de stoepen een beetje zakken, maar verder niet. Ik vind dat dat op zich al klopt, ook al, want het busstation en zo is aangepast. Er zijn andere plekken gekomen waar de bussen kunnen staan. En om in te stappen is het voor rolstoelmensen in ieder geval makkelijker geworden. En de winkelstraten en zo, er zijn geen vervelende opstapjes. Dat maakt het voor jullie ook makkelijker, voor rolstoelgebruikers. En ik vind het in ieder geval niet onvriendelijk voor rolstoelen. En van de rest van Oostburg? Ik kom ook niet dagelijks in Oostburg, vroeger al, maar zoals ik het zie is het in ieder geval niet onvriendelijk. Er zijn geen vervelende dingen zoals erg veel stoeprandjes of enorm hoog of geen afstapjes. Nee, ik vind het vrij rolstoelvriendelijk. Ik persoonlijk, met de straten die ik ken, vind dat Oostburg toch redelijk rolstoelvriendelijk is. En waarom vindt u dat? Maar je ziet hier een breed voetpad en naar mijn mening goede oversteekplaatsen. Zelf heb ik weinig ervaring natuurlijk, maar ik denk toch dat het rolstoelvriendelijk is. En waar komt u zelf vandaan? Ik kom uit België, bij Brugge.
Dus een stukje weg. En is het daar rolstoelvriendelijk? En ik vind daar meer problemen dan hier. Omdat er meer lantaarnpalen staan zo en verkeersborden, wat ik hier echt niet direct merk. Nou, ik ben niet helemaal mee eens. Omdat bijvoorbeeld de winkels, als je gaat winkelen, zijn heel smal. Dus de rolstoelen kunnen moeilijk erdoor. En er zijn volgens mij ook best veel stoepen met weinig, hoe noem je dat? Alleen dat je, ja, opstapjes inderdaad. Dankjewel. Hallo, de kikkerstelling van deze week was: Oostburg is rolstoelvriendelijk. Ik heb mensen gevraagd voor hun mening, maar mijn eigen mening is heel anders dan die van anderen. Veel mensen zeggen dat het wel rolstoelvriendelijk is, maar zelf vind ik van niet. Ik ben zelf een paar keer bijna uit de rolstoel gevallen omdat de straten slecht liggen. En op school is het ook niet rolstoelvriendelijk. Ik heb mensen nodig die mij moeten helpen, anders kom ik nergens heen. Vorige week was er in Oostburg op het Ledelplein een flashmob. Kik TV heeft alles gefilmd. Syrië, daar ga ik echt geen geld naartoe sturen. Laten we haardbaren het zelf uitzoeken in die woestijnzonbank. Daar in het Midden-Oosten is het altijd een zootje. Begin april organiseerde een gezamenlijke hulporganisaties een inzamelingsactie op televisie voor Syrische vluchtelingen. De totale opbrengst was 1,2 miljoen euro, een historisch laag bedrag. De avond van de tv-uitzending zat ik, de schrijver van het boekje De Schutter, Maarten Zegers uit de gemeente Sluis, met mijn vrouw Sarah, mijn Syrische vrouw, voor de televisie. We hadden onbeschrijfelijk veel verdriet. Het is niet makkelijk om de beelden te zien van ons land, kapotgeschoten en vernietigd. Honderdduizenden doden, miljoenen mensen op de vlucht, mensen die ik heb gekend. Mensen met wie ik vriendschappen deelde of die ik lief had. Met elkaar zetten wij ons in voor mensen in Syrië, voor kinderen in de vluchtelingenkampen, zodat zij naar school kunnen. Met elkaar hebben wij ons ingezet voor dans in West-Vlaanderen,
De kunstafdeling verdwijnt, maar de balletschool gaat door. Met elkaar kunnen wij dit voor elkaar krijgen. Niet mopperen, maar doen. En met elkaar kunnen wij de mensen in Syrië een beetje helpen. Helpt u mee? Muziek. Het strand bij Moto Beach in Katzandbad moet een opschoonbeurt hebben. Vrijwilligers hielpen mee. Op het motorstrand in Katzand wordt er vandaag activiteit gehouden. Er wordt opgeruimd op het strand om het strand mooi en schoon te houden. En wij gingen mensen vragen waarom en wat ze ervan vinden. Hallo, wie bent u?
Ik ben Jeroen Daagvos, ik werk voor Stichting de Noordzee en ik hou me nou bezig met afval. En eigenlijk dan afval voorkomen, dus schone stranden en een schone Noordzee. En waarom heeft u dit strand gekozen? Nou, het is onderdeel van My Beach en Mojo Beach doet er ook al mee. En er zijn nu vandaag 24 stranden worden geopend langs de hele Nederlandse kust. Waar vanuit de strandpaviljoens eigenlijk gewoon allemaal opruimacties worden gehouden en aandacht wordt gevraagd voor een schoon strand en een schone zee. En we hopen eigenlijk natuurlijk dat daarmee het afvalprobleem weer een stukje verder opgelost wordt. En wat voor oplossingen heeft u bedacht om het strand schoon te houden? Ten eerste eigenlijk gewoon mensen er bewust van maken van neem gewoon je rommel mee, laat niks achter. En ook als mensen hier gaan opruimen, andere mensen weer het goede voorbeeld geven, dat het gewoon enorm gaat helpen voor het voorkomen van afval. En wat wordt er vandaag gedaan? Vandaag, we zijn eigenlijk het strand opgegaan. We hebben opgeruimd met een hele groep. En we zijn dus aan het kijken van wat vind je nou eigenlijk allemaal qua afval. Dat wordt ook geteld, gekeken waar het vandaan komt. En dan ook kijken van wat kun je er ook weer aan doen om die bron eigenlijk van afval te gaan voorkomen. Ja, wij hebben een strandpaviljoen en een buitensportbedrijf. En vandaag hebben wij de kick-off, de clean-up actie van My Beach. En My Beach is een initiatief van Stichting Noordzee. Om de gasten, de strandbezoekers, daar meer duidelijkheid te geven over de schone stranden en het belang daarvan. En wij hebben als Mojo Beach het My Beach geadopteerd. En gaan dit seizoen eigenlijk aan de slag om naast het schone strand wat we al hebben in de regio, om ons stukje strand ook gewoon helemaal netjes te houden. Ja. En is dat veel werk? We zijn vanmorgen met een groep van een 8 à 10 personen begonnen met opruimen. En ondanks dat er al veel schoonmaakwerkzaamheden gebeuren op het strand, kom je nog heel veel kleine dingetjes tegen. Sigarettenpeuken voornamelijk, zulke soort dingetjes die door de beachcleanmachine vallen die er vaak doorheen. Dus we zijn nu 1,5 uur bezig geweest. Dus de gastjes die allemaal hebben geholpen met opruimen, die krijgen nu een lekkere lunch van ons aangeboden. En daarna als tegenprestatie gaan wij vanmiddag met de gasten het water op om lekker een beetje te gaan golfsurfen en ze te belonen voor hetgeen wat ze voor ons gedaan hebben. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.